kiwi, met of zonder schil? Oh, die is gevaarlijk. Goeie vraag. De groene zonder en de gele met. Want dan maak je er een onderscheid in? Of, Ja, oh, die joh. hele kiwis ook, joh. Ik snap het Dat is verschil waar. niet zo goed. Maar ik eet al die kiwis gewoon zo hard. Als een appel. Maar ajuin eet ik ook zo, eerlijk gezegd. Dat is niet waar, dat is niet waar. Met Ga die op mijn zak zo, ken je dat? Onkel Delft is zo'n peperhuis. Pikante peper. Gewoon even op sabber zo. Wat zijn die gele kiwis? Die zijn zoeter. Die zijn zoeter van smaak. Die zijn zoeter. Je Want hebt- een gewone kiwi is een beetje zuur, zou je kunnen zeggen, of niet? Of... Die zijn iets zuurder en je hebt die gele, die zijn wat zoeter. Veel beter van smaak. Ja, is dat? Ja. Maar ik vind die groene wel lekker. Ik vind dat de OG's, maat. Die groene kiwi, dat is OG. Ik vind groene minder. Echt? Ik moet echt de gele hebben. Ah, dat is leuk. Gele Ik heb er heel nooit zo fel op gelet. Heb ik al gele gegeten? Nee. Ja, maar ik heb er zo niet bewust Oké, aan. zo, hè. ja. Kiwi is een kiwi voor mij. Ja, Snap je? ja, Ik ja. pak die ketje een beetje Als je anders. er niet maar echt op let, inderdaad, dan gaat je er misschien niet bij stilstaan. Ja.